We zijn hier maar even, om nooit meer terug te gaan. Hou het vast aan het leven. De dingen gaan zoals ze gaan. Ik kan niet langer zo leven. Laat mijn onzekerheid nu gaan, om te genieten van wat komen gaat. Maar soms lijkt alles mis te gaan. Geef niet op, ga de tijd weer aan, nog één keer. Maar soms lijkt alles mis te gaan. Pak je spullen, kom we gaan dit keer. Ik laat je niet lopen, lopen. Sla je arm om me heen, het is niet over, niet over. We staan ons hier wel doorheen. Luister goed naar wat ik zeg, of zit je hart ons in de weg. Oh baby, geloof me, geloof me. Ik ben hier niet om weg te gaan. Schat, ik blijf hier nog even, om nooit meer terug te gaan. Het is mij om het even. De dingen gaan zoals ze gaan. Ik kan niet langer zo leven. Laat mijn onzekerheid nu gaan, om te genieten van wat komen gaat. Maar soms lijkt alles mis te gaan. Geef niet op, ga de strijd weer aan, nog één keer. Maar soms lijkt de tijd stil te staan. Pak je spullen, kom we gaan dit keer. Ik laat je niet lopen, lopen. Sla je arm om me heen, het is niet over, niet over. We staan ons hier wel doorheen. Luister goed naar wat ik zeg, of zit je hart ons in de weg. Oh baby, geloof me, geloof me. Ik ben hier niet om weg te gaan. Over, ik geloof in jou en mij. Geloof in jou en mij. Het is niet over, over. Ik laat je niet lopen, lopen. Sla je arm om me heen, het is niet over, niet over. We staan ons hier wel doorheen. Luister goed naar wat ik zeg, of zit je hart ons in de weg. Oh baby, geloof me, geloof me. Ik ben hier niet om weg te gaan. Ja, dames en heren, welkom en hartstikke leuk dat jullie kijken naar Hart voor Venray. Tijdens de kerstdagen en op oudejaarsavond zenden wij telkens een nieuwe aflevering van dit programma uit. Ja, en we gaan praten met Venraynaren die ons gaan vertellen hoe zij terugkijken op dat gekke jaar 2020. Ja, we zijn de uitzending begonnen, dames en heren, met Stef Klassers. Geef hem nog even een groot applaus. En gelukkig komt hij op het einde van het programma nog terug en dan babbelen we nog even. Vind je dat goed, Stef? Ja. Dankjewel voor in ieder geval die prachtige opening. We gaan beginnen. Ja, hier aan tafel bij mij aangeschoven 4 gasten. Burgemeester Luc Wienans, deken Ed Smeets, eigenaar van Hotel Asteria Zaal 7 Hans van der Sterren en schaapsherder, zeg ik dat goed, Tineke Kamps. Welkom, fijn dat jullie er zijn. Ja, met jullie ga ik deze eerste ronde in gesprek om eens te kijken hoe jullie dat, ja, ik noem dat gekke jaar 2020 hebben ervaren. Burgemeester, ik begin met u. Blik eens eventjes terug. Nou ja, ik weet niet of dat eventjes gaat. Ja. Maar blik eens even terug met ons naar 2020. Hoe is dat voor u verlopen? Het begon heel normaal. Ja, het begon inderdaad heel normaal. We hadden gewoon een nieuwjaarsnacht zoals alle anderen. En eigenlijk, ja, voor mijzelf gaat mijn herinnering natuurlijk zeker uit naar 7 januari. Ja. De dag van de installatie, de dag waar ik heel lang naar uit had gezien. Mooi om te beginnen in het nieuwe burgemeesterschap hier in Venray. Ja. Nou ja, we zijn een paar weken onderweg en dan ineens ben ik elders eigenlijk en krijg ik de mededeling van
er is crisis, overleg nu op jouw kamer. Alle ambtenaren gaan zo naar huis. En ja, in de reflex zeg ik nog van ja, nou, dat kan niet, dat bestaat niet. En ik denk nog dat het inderdaad een kwestie van weken is. Maar vervolgens zijn we natuurlijk echt in een periode terechtgekomen die, ja, laat ik zeggen, ons ook heel veel verdriet heeft gebracht. Heel veel ellende. Tenminste, en dan heb ik het toch over de verhalen die ik gehoord heb van alle kanten, van mensen die er echt onder geleden hebben. En dan heb ik het niet alleen over natuurlijk de situaties dat mensen ziek zijn geworden, maar sommige situaties ook dat mensen echt overleden zijn. Maar ook mensen, ondernemers, die natuurlijk ineens ook de boel in elkaar zagen storten. Ja. Dat wat ze hadden opgebouwd. En ja, dat is niet niks. Dat is ontzettend heftig. En dat is wel, dat laat wel ook zijn sporen na. Ja, wat ik hoor u net zeggen, hè, in het begin, ik zie ons hier trouwens nog zitten, in april was dat, het zonnetje scheen buiten. Toen hadden we toch allemaal volgens mij een klein beetje het gevoel, dit duurt een paar weken, misschien een paar maanden, maar dan is het over. Maar het is december en we zitten er nog steeds. Ja, het is, laat ik zo zeggen, dat hadden we toen zeker niet gedacht, dat het zo lang zou duren. En gelukkig moet ik wel zeggen, en dat voelt wel nu toch beter dan toen, dat er eindelijk een oplossing in zicht is. Ja. Het vaccin komt eraan en hoe snel het allemaal zal gaan, we gaan het zien. Wat in ieder geval helder is dat er licht aan het eind van die tunnel komt. Ja. En dat is wel het verhaal van de hoop. En hoe mooi kan het zijn met Kerstmis, het feest van het licht, dat we denk ik daar toch ook nu Kerstmis in die sfeer mogen vieren. Ja, en als u dat jaar 2020 zou mogen samenvatten in maximaal 1 zin, hoe zou u dat doen? Wat zijn we kwetsbaar als samenleving, als mensen, en wat hebben we elkaar nodig? We zijn zo kwetsbaar. En juist dat heeft ons weer geleerd van hoe we elkaar nodig hebben in alle mogelijke richtingen, of dat nou een vereniging, een gezin of op welke manier dan ook is. En ik denk dat het dat wel ons heel erg geleerd heeft. Ja, kwetsbaar. Dekensmeets, herkenbaar die kwetsbaarheid? Ja, zonder meer. Ik herken helemaal wat de burgemeester zegt. Voor mij was het eigenlijk ook het eerste volle jaar in Venray. Ja, jullie zijn eigenlijk inderdaad allebei debutanten hier. Ja, debutanten, ja. En we hebben met carnaval nog flink gezien hoe groot Venray kan zijn. Ja. Maar ook meteen daarna ging de deur op slot, hè, in heel veel opzichten. Dat hebben we allemaal gemerkt. Ook in en vanuit de kerk, hè, dus midden in de Sint-Jozefmaand. Smakt hoort ook hier bij ons gebied. In één keer gaat alles dicht, dan gaat alles op slot. En je ziet wat dat bij mensen betekent. Hè. We hebben ook met kinderen, met feest van communie en vormsel en zoiets. Dat hebben we allemaal heel bescheiden moeten vieren. Doopsels, een hele kleine kring, uitvaarten. Normaal ben je gewend, je neemt ook als dorpsgemeenschap afscheid. Nou, dat was nu vaak met de eigen kinderen, kleinkinderen en nog anderhalve buurman, bij wijze van spreken. Dus dat is een heel merkwaardig, raar jaar geweest, kan niet anders zeggen. Ja, en we zitten nu in die strenge lockdown. Ja. Onlangs nog bekend geworden dat ook de avondmis door de Rooms-Katholieke Kerk, dat er besloten is om dat zonder publiek te doen. Ja. Wat doet dat met u? Nou, dat doet heel veel. Dat was natuurlijk met Pasen al zo. En toen hadden we absoluut niet kunnen denken dat we met Kerstmis er weer in zouden zitten. En eigenlijk nog sterker in zouden zitten dan in het voorjaar misschien. Het heeft twee kanten. Het is heel naar, heel vervelend. Ook dat is toch een happening. Hè? Kerstavond, kerstnacht. Heel veel mensen brengen dat op de been. En als dat nu niet is, dan is dat heel bitter. Van de andere kant, en dat hebben we, de gemeente, maar ook de ondernemers, maar ook als kerk hebben dat vanaf maart geprobeerd. De zorg en de zorgvuldigheid voor de volksgezondheid, die staat bovenaan. Ja. En als we, al is het maar met tekenwaarde of ook met symboolpolitiek misschien, daar een bijdrage aan kunnen leveren, dan moeten we zeker die verantwoordelijkheid nemen. Ja. Helaas, maar waar. Hoe gaat u nu vormgeven aan, want deze uitzending is op kerstavond, maar de avondmis natuurlijk ook. Hoe gaat u daar vorm aan geven? Nou ja, dus we hebben op het moment van de opname net gehoord dat kerstavond niet doorgaat met publieke vieringen. Daar houden we ons aan, dus dat worden dan ook geen publieke vieringen. Eerste kerstdag, tweede kerstdag, dat zijn dan wel weer vieringen met publiek, maar ook maar heel beperkt. Ja. We hadden met het kerkbestuur afgesproken om met reserveringen te gaan werken. En dat zullen we ook doen. Ook voor die kerstavond gaan we dat toch in een heel bescheiden kleine kring. Godzijdank, vanaf het begin van het jaar is de tv bereid geweest, Omroep Venray bereid geweest om de dienst uit de kerk uit te zenden. En dat doen ze met Kerstmis ook in volle omvang. Ja. Dus daarmee kun je toch ook als kerkgemeenschap en omroep
hopelijk iets betekenen voor veel mensen. Dus we kunnen u in ieder geval wel zien in de huiskamers voor de mensen die dat heel graag willen uiteraard. Het gaat niet zozeer om mij te zien, maar we vieren samen ons geloof en dat vind ik wel fijn dat dat... Nou, volgens mij willen we u graag ook zien, toch? Nou, dan is dat mooi meegenomen. Ja, zeker. Ja, Hans, normaal rondom kerst, je bent eigenaar hier van Hotel Asteria, zaal 7. Normaal bruist het hier. Klopt. En nu helemaal niks. Dat is heel anders inderdaad. Ja, God, ik kan mijn jaar ook wel een beetje samenvatten. Ja, doe dat eens. Ja. Heel mooi begonnen. Ontzettend veel reserveringen in het hotel, in de vergaderzalen, in zaal 7 waar we nu zitten. Toen, in één keer een klap. Ik had zoiets van, het duurt niet zo lang. Een paar weken en dan is het op. Ja, goed, dat hebben we hier net ook al gehoord. Dat dachten we volgens mij, of misschien hoopten we dat tegen beter weten in met z'n allen. Inderdaad, ja. Toen gingen we toch geen verkeerde tijd in. Althans, de zomer kwam eraan. De Nederlandse toerist bleef in Nederland en dat hebben wij gemerkt. En met mij een heleboel andere ondernemers. Een prachtig jaar, ontzettend veel mensen die zeiden van God, ik wist niet dat Noord-Limburg zo mooi was. Ja. Wij vonden het prachtig om mee te maken. Maar ook de eigen inwoners, die wisten eigenlijk ook niet hoe mooi het in hun omgeving is. Het is dat is leuk dat je dat zegt. Ja, goed, ik weet niet, hebben jullie bijvoorbeeld meer gewandeld en gefietst in de eigen omgeving dan andere jaren? Ja. Zeker dat. Ja, en is dat herkenbaar? Want Hans zegt dat die eigen omgeving eigenlijk wel hartstikke mooi is. Dit was natuurlijk voor mij en ik denk ook voor gewoon ook een nieuwe omgeving. En dus ik heb er geweldig van genoten. Ja. Maar goed, met jou dus ook heel veel gasten die hier waren. Maar dat is wel leuk om te horen dat soms ben je een beetje blind voor je eigen plek waar je al die jaren woont. Maar het is ook prachtig. Is ook zo, ja. Ik krijg er weer vlinders van in mijn buik als ik er al terugdenk. Het is zo leuk om dat weer terug te bedenken, zeg maar. Ja. Maar goed, toen kwamen we weer in oktober en toen moesten de restaurants weer dicht. Wij hebben ook een restaurant, een hotelrestaurant, dat mocht open blijven. Ja. Maar wat wij gemist hebben, is wel het restaurant, de regionale gasten. Zoals alle gesloten... Was dat wel eigenlijk een geluk voor jullie dat de keuken is eigenlijk heel lang, tot afgelopen maandag dan, is die open geweest? Ja. Kon je met de omzet die je dan draait, kun je dan nog enigszins uit de kosten komen? Of... Nee, helemaal niet. Ja, ik wil daar toch iets op zeggen. Heel veel mensen hebben gedacht van God, die hotels die mogen open blijven en die vangen de klappen niet. Maar wij hebben een restaurant voor onze hotelgasten, maar daarnaast hebben we ook een restaurant, zoals iedere restaurateur in deze omgeving. Ja. Dat was ook gesloten. We hebben het geluk dat we iedere zaterdagavond heel veel gasten hebben mogen ontvangen. Daar hebben we onze voldoening uitgehaald. Hè. Onze medewerkers die halen hun voldoening eruit. Maar wat niet vergeten mag worden is dat wij als hotelaccommodatie met deze omvang zoveel meer kosten hebben als dat mensen denken. Ja. En de TVL, de regeling die ons dan in de vaste lasten een beetje helpt, dat is misschien goed voor 1 maand, zeg maar, terwijl we voor 3 maanden krijgen. Dus dat kost enorm. Mag ik jou vragen, dat hebben we vooraf wel kort gesloten, van hoe groot is dat omzetverlies? Wil je dat vertellen of niet? Jawel. Het omzetverlies, dat is een 2 miljoen euro, zeg maar. Dat is ontzettend veel. Normaal is het 4 miljoen. Maar wat nog erger is, wat blijft er onderaan de streep over? Ja. Wij schrijven iedere week 20.000 euro van onze spaarpot af. En ik ben bang, als we 50 weken verder zijn, dan is dat 1 miljoen euro. Wij sparen altijd, 2 redenen. De eerste is om herinvesteringen te doen. Ja. En de tweede is om klappen op te vangen, zoals deze. Ik heb het 2 keer eerder meegemaakt in mijn werkzame leven. Ja. De laatste was in 2008, 2009. Toen is er ook ontzettend veel uitgegaan. Maar het is wel zuur dit jaar, deze keer, erg. Maar goed. Maar ik weet ook, ik ken jou als een positief ingesteld mens. Zeker. Kun je en durf je wel met een positieve blik naar 2021 te kijken? Zeker. Ik ben optimist. Ik vind het allerbelangrijkste, en dat is een cliché, als je gezond bent en je mensen om je heen ook, dan ben je al heel erg gelukkig.
Geld speelt dan maar een hele kleine rol. Ja. Ik ben blij dat we die grote spaarpot hadden. Herinvesteren wordt lastig. Ik denk dat ik daarvoor naar de bank moet. Ja. Maar ik kijk uit naar al die feesten die in deze zaal 7 afgelast zijn, maar die komend jaar wel komen. Laten we daar inderdaad op hopen. Daar heb ik heel veel zin in, samen met onze medewerkers. Nou, ik denk inderdaad niet alleen jij, ik denk dat iedereen daar wel op zit te wachten op een klein feestje. Ja. Ik zie u ook knikken, toch? Ja, zeker. Ja. Tineke, ik ga even naar jou. Ik hoorde net inderdaad hier de andere gasten al vertellen hoe mooi onze regio is. Dat wist jij natuurlijk al lang. Met jouw schaapskudde kom jij denk ik op heel veel plekken. Ja, veel gekke plekken. Ja, want kun je dat eens even kort uitleggen? Hoe ziet heel kort een dag van een schaapsherder eruit? Lopen. Sjouwen. Gezondheid van de dieren. Het is de hele dag zorgen dat en de terreinen naar behoren begraasd worden door de dieren. Ja. Maar dat het eindresultaat er ook is, zoals gewenst. Maar dat de dieren ook gezond blijven. Ja. En als jij nou terugkijkt naar 2020, want dat hebben deze mannen ook allemaal gedaan. Hoe was dat voor jou? Nou ja, mijn werk ging door. Dat is een feit. Daarnaast, ik heb 2 jonge kinderen die in het begin van het jaar ook niet naar de opvang konden. Dat was zwaar. Dus die gingen mee naar de schapen? Veel, ja. En ze zijn zo jong dat het niet altijd leuk was. Ja. Dus dat was veel slepen. En soms wachten, soms in de wandelwagen, soms in de draagzak. Maar ja, we zijn er doorheen gekomen. Maar dat was heel zwaar. Maar goed, het werk ging door en dat was het belangrijkste. Ja. En een van de taken is om jouw kudde schapen bij elkaar te houden, lijkt me. En die 2 kinderen. Het zijn 2 kuddes. Ja. Ja. Hoe doe je dat? Die kudde bij elkaar houden? Ja, wat is de kunst om een kudde bij elkaar te houden, in jouw geval? Het zijn kuddedieren, dat is stap 1 natuurlijk. Dat bijna vanzelf. Er zal niet zomaar een schaap vertrekken van de rest van de groep. Maar daarnaast heb ik nog altijd mijn linkerhand en dat is mijn hond. Ja. En zonder hond kan ik mijn werk ook niet doen. Dus als ik de kudde verplaats van A naar B, is altijd onder leiding van mij met de hond. Precies. Ja. Als we dat nou eens even doortrekken, hè, die kudde, hoe hebben jullie kuddes bij elkaar gehouden? Een burgemeester, de hele gemeenschap is als het ware de kudde. Heb je ook zo'n hond aan de rechterhand? Ja, we hebben inderdaad wel heel erg ons best moeten doen. En wat je ook ziet is natuurlijk de ambtelijke organisatie, net als Tineke, die moesten allemaal thuis gaan werken. En dat hebben we echt in het begin ook fanatiek gedaan. Ja. Ervoor gezorgd dat iedereen de faciliteiten kreeg en dat het een beetje kon werken. Maar dan kom je er toch heel gauw achter dat je de meest essentiële dingen mist, namelijk het gewone contact met elkaar. Ja. Het contact bij de koffieautomaat, het horen en zien van elkaar. Ja, dat sociale stuk, dat is en ik moet eigenlijk zeggen, ondanks dat vind ik dat onze ambtenaren het echt geweldig knap hebben gedaan. We hebben echt heel veel gesprekken gehad via Teams natuurlijk, digitaal. En dan kom je toch ook heel vaak de teleurstelling en het verdriet ook tegen van ik heb hier zo genoeg van. Kan het nou niet afgelopen zijn? En ondanks dat laat ik zeggen, is de prestatie er niet minder op geworden. We hebben zoveel stukken ook in de raad weer opnieuw gehad. Dus dat is goed geweest. Daarnaast is er natuurlijk toch een samenleving die heel veel heeft moeten missen. Ja, want ik hoorde jou zeggen, schapen zijn kuddedieren, dus eigenlijk is het relatief makkelijk. Zeg ik het goed dat in het begin van de crisis wij veel meer een kudde waren met kuddedieren en dat we nu langzaam zijn veranderd in individuele diertjes? Ja, ik denk dat dat wel klopt. Ik weet nog dat Stef Klassens die heeft het nummer in de eerste golf zeg maar, opgenomen. En daar waren beelden bij van zorgpersoneel. En iedereen zwaaide daarna, er werden spandoeken opgehangen en iedereen had daar grote waardering voor. Ja. En we hebben nu zelfs in de afgelopen weken, maanden hele rare dingen meegemaakt. Dat mensen echt, dat het chagrijn er gewoon in zit. Ja. En ik kan me dat ook voorstellen als ik net ook het verhaal hoor. Maar ik meen ook nu wel een tegenbeweging weer te zien. Dat de grote stille groep is dat nu een beetje zat. Ja, dat en laat ook weer van zich horen. Ja. Ik denk bijvoorbeeld aan het prachtig lied wat Vicurie heeft laten uitbrengen door Lex Uiting. Ja, dus het verbindt gelukkig wel. Dat hebben we ook echt heel erg nodig. En ik denk ook dat er mee samenhangt dat vaccin in beeld komt. Dat iedereen ook wel het zicht heeft van het nieuwe jaar gaat beginnen.
En we voelen de spirit komen van het gaat sowieso een ander jaar worden. We zijn optimistisch. Er komen hier weer feesten. De kudde kan weer overal grazen met alle mensen eromheen. Lammetjesdagen. Het gaat allemaal gebeuren. De kerk kan weer gewoon open. Dus dat is wat we willen. Ja, en dat optimisme deelt u ook? Ja, u ziet die kudde ook weer straks de kerk inkomen? Jawel, dus van aard zijn we optimistisch, denk ik. En inderdaad, met licht aan het einde van de tunnel, met een definitieve oplossing voor dit virus, zal er ook wel weer iets komen. Waar je er straks naar vroeg, de kudde bij elkaar houden. Dus ik denk wel dat we ook op deze avond heel bijzonder moeten denken aan de mensen die... wij zitten hier, wij kunnen ons verhaal vertellen, we hebben veel zorgen. Maar goed, het zal ook wel goed komen, we zijn positief. Maar er zijn natuurlijk heel veel mensen die ontzettend geleden hebben. Met name in het begin, de mensen die eenzaam in de tehuizen zaten. Zeker de mensen die eenzaam moesten sterven. Of met een van de kinderen verkleed als marsmannetje erbij. We hebben een aantal ziekenzalvingen meegemaakt. Dat je zelf helemaal ingepakt en dan een van de kinderen met een mobiele telefoon. De rest van de familie staat buiten op de parkeerplaats mee te luisteren. Ja, dat waren natuurlijk hartverscheurende taferelen. Ja. En ook mensen die mogen ook niet vergeten, denk ik. Mensen die niet corona hadden, maar anderszins ziek waren. En die een hele zorg hebben moeten missen. En heel veel instanties die onbegrijpelijke reden niet thuis gaven. Ik denk dat zijn wel schapen van de kudde waar we echt medelijden mee moeten hebben, denk ik. Ja. Zeker ook op een avond als deze. Ja. En nou heb ik ook begrepen dat u en de burgemeester ook richting het einde van het jaar een klein initiatief hebben ontplooid, toch? Want wat zijn jullie met z'n tweeën van plan op Oudejaarsavond? Misschien kunnen we een beetje reclame maken alvast. Ja, wij zijn natuurlijk van de binding en de deken had een geweldig goed idee. En dat moet hij wel eens vertellen. Maar volgens mij had het over kerstavond. Ja, maar ik blik al een klein beetje vooruit een week verder. Hè? Nou ja, dus wat we voor kerstavond hadden bedacht. Het is een hele merkwaardige avond. De kerken zijn zo goed als dicht. Mensen kunnen niet bij elkaar komen. Laten we alle verenigingen, muziekverenigingen die ook niet mogen blazen en niet mogen spelen, dat iedereen in zijn eigen voortuin, in zijn eigen voordeur, om 10:30 's avonds, dat is het moment dat in de grote kerk de nachtmis begint, dat dan iedereen Stille Nacht zingt of speelt. En om die manier, voorafgegaan door een toespraak van de burgemeester, om op die manier toch op die avond, het is voor iedereen een stille nacht, of je nou verder katholiek bent of niet, om op die manier wat binding te kweken onder de Vennerhuizen. Ja, ik zei het net verkeerd. Ik was inderdaad richting Oudejaarsavond, maar dit gaat uiteraard over kerstavond. Misschien nog iets bedenken voor Oudejaarsavond. Ja, precies. Maar dus heb je een trompet, ga in de deuropening staan en laat in de stilte van de nacht dat mooie Stille Nacht horen. Dat zal ons denk ik heel erg verbinden. Heb je een trompet of een gitaar? Nou, de kinderen hebben een trommel. Okay. En denk je dat je die mee gaat krijgen om mee te zingen op dat tijdstip? Betwijfel het. Ja. En de schaapjes, waar zijn die op dat moment? Die staan lekker buiten in de wei. Die staan buiten in de wei. Ja. En hoe kijk jij, als je denkt aan volgend jaar, hè, zie je dan ook al, of hoop je op grote verschillen ten opzichte van dit jaar? Nou ja, ik ben ook optimist. Ik denk ook van, het komt eigenlijk allemaal weer goed. Maar ook wij hebben afgelopen jaar ons evenement gemist, wat de burgemeester net al noemde. We zijn toch aan het voorbereiden om ook voor volgend jaar ons evenement... Ja, want dat evenement, dat is de Lammetjesdag, klopt dat? Ja, de Lammetjesdagen, ja. En voorgaande jaren veel interesse, veel bezoekers gehad. En toch ook een kijkje in mijn bedrijf kunnen geven. We waren er echt helemaal klaar voor. We hoefden de deur maar open te zetten. De lammetjes dartelden door de stal. Ja. En een week van tevoren werd het slot erop gezet. Ja. Dus wat ik zeg, we zijn aan het voorbereiden voor volgend jaar. Maar alles op safe. Ja, altijd met een klein voorbehoud erin. Ja, ik denk dat we het allemaal herkennen dat we allemaal dit jaar van alles hebben voorbereid. En dat kon uiteindelijk dan toch weer de prullenbak in. Ja? Had jij bijvoorbeeld dingen voorbereid, Hans? Van, dat gaan we dit jaar doen. En uiteindelijk kon dat helaas pindakaas de prullenbak in. Ja, er stonden er heel veel op de planning. Hè? Dus het was allemaal redelijk goed voorzien. Maar wat ik wel heb gedaan, ik vind het altijd leuk als ik tijd krijg om helemaal bezig te houden met commercie. En ik heb me de afgelopen maanden maar eens verdiept in online marketing. Ja. En gezien dat daar ontzettend veel te halen is. En
Ik heb er wat cursussen in gedaan online. En ja, Dus je hebt je tijd in ieder geval goed besteed. Dus het komend jaar gaan wij online van alles zien hier rondom Zaal 7 en Hotel Asteria. Inderdaad, ja. En online in Nederland, in België en Duitsland. Dat is heel veel mogelijk, ben ik achtergekomen. Nou ja, goed, we laten ons verrassen. Ja. Ja. En ik zie je dan ook weer boven op het dak staan om te kijken of die parkeerplaats weer vol is. Je bent het niet vergeten. Ik vind het blijft een mooi verhaal. Op drukke dagen wil Hans heel graag nog wel eens boven op het hotel gaan staan om te kijken hoeveel auto's er staan. Zodat hij een inschatting kan maken hoeveel mensen hier binnen zijn. Ja. Laten we hopen dat je volgend jaar heel wat autootjes kunt tellen. Ja. Wat ik eigenlijk nu eventjes nog bijna als afsluiting wil gaan doen is een vraag uit deze pot trekken. Ik heb hier een pot staan. Althans, die heeft de redactie hier neergezet. En daar zitten verrassingsvragen in. En het leuke is dat ik die vraag natuurlijk ook niet ken. Dus ik ga er een vraag uit halen en die schotel ik jullie nog graag eventjes voor. Zijn jullie er klaar voor? Ja, hoor. Ja, dan ben ik dat ook. Ja. Eens even kijken. Nou, ben ik toch wel benieuwd. Wat is je favoriete kerstgerecht? Met wie mag ik beginnen? Zal ik eens met jou beginnen, Tineke? Laat maar komen. Nou, mijn moeder maakte altijd haas. Dat is niks voor mij. Er wordt ook wel eens gegourmet. Vind ik gezellig. Maar het liefst heb ik toch wel gewoon een ruime keuze in Hollandse pot. Gewoon een Hollandse pot. Ja. Dus spruitjes bijvoorbeeld. Ja, dat werkt. Lekkere bouillonsoep. Aardappelen. Een beetje grootmoeders eten. Ja, Nou, heerlijk. heerlijk. Ja. Ik zie u knikken. Is dat ook uw favoriet? Of is Nou dat... ja, het is grootmoeders eten. Wij kwamen vroeger altijd met de hele familie bij elkaar bij oma. En oma kon altijd fantastisch knieën in het zoer maken. En mijn moeder heeft dat gelukkig ook geleerd. Dus dat is eigenlijk het favoriete kerstgerecht jaarlijks. Ja, kniend in het zoer. Ja, nou, ik sluit me daar helemaal En als ik het wil horen, dan heb ik wel... Ja. We hebben hier toch 2 zuiderlingen zitten die volgens mij wel van dit streekgerecht houden. Ja, nou, zelfs in de tweede ring zie ik al een aantal mensen knikken. Heel goed. Hoe is het met jou, Hans? Ja, ik heb eigenlijk nooit kerst gevierd zoals jullie dat doen. Nee, jij moet normaal altijd keihard werken natuurlijk. Ik heb altijd zo'n beetje 10 minuten om wat naar binnen te werken. En dat is vaak wat er zo'n beetje over is. Maar het is best lastig dit jaar. Want ik moet me echt nadenken. Wat ga ik nou eten, zeg maar. Mijn vrouw heeft wat bedacht. Ik laat me morgen verrassen. Dus, en het wordt een hele bijzondere kerst voor ons. Ja. Ik ben heel benieuwd. Want dat ga je dan ook voor het eerst sinds een hele lange tijd met je vrouw en kinderen thuis vieren dan? Ja, allemaal nog het één huishouden. Hè? Dus ja, zeker. Maar maar even, waar hoop je op dan? Want misschien kijkt ze wel mee. Ja. Wat ik gewoon heel lekker vind, omdat ik dat hier zelden eet, is gewoon een hele simpele kipsnitzel met boontjes. Oh. Dat vind ik nu lekker. Ja. Als je elke dag hier wat luxer eet, dan is het best wel fijn om eens een keer iets heel simpels te eten. Ja, nou ja, goed. Misschien is dat wel het gerecht wat je voorgeschoteld krijgt. Wie zal het zeggen? Ik ben bang van niet. Goed, mag ik jullie in ieder geval heel hartelijk danken. Volgens mij hadden we nog uren door kunnen kletsen. Gaan we helaas niet doen. Wellicht zien we elkaar in de toekomst. Maar eigenlijk hoop ik, als we elkaar weer zien, dat dat in een andere setting is. En met heel veel mensen om ons heen. Nu gaan we heel even kijken, dames en heren, dat geldt ook voor u, naar een klein filmpje waarin een heel aantal verrijnaren ons prettige feestdagen wenst. Kijkt u maar even mee. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namens de zangers van Sint-Frans, fijne feestdagen en een gelukkig nieuwjaar. Proost! Vanuit Kaasselen de hartelijke groeten namens ons Heemkunde Stichting en alle leden en vrijwilligers van de cultuurhistorische organisaties in de gemeente Venray. Het was dit jaar een jaar waarop alles activiteiten op een heel licht pitje hebben gestaan, maar er is in ieder geval weer hoop voor het volgend jaar. Dan bestaat ons Heemkunde Stichting 20 jaar
en we hopen er een hartstikke mooi jaar van te maken. Dat wensen wij uiteraard ook jullie allemaal. Voor iedereen vanuit Kaarselen, fijne kerstdag en alle goeds voor het nieuwe jaar. Het bestuur van Veldeke Venray wil op de eerste plaats uw leden en donateurs heel erg bedanken dat zij ons het afgelopen jaar trouw zijn gebleven. Ook wij moesten 3/4 van onze activiteiten aflassen, wat heel erg jammer was, maar begrijpelijk. Wij waarderen zeer dat jullie toch nog uw lidmaatschap niet opgezet hebt. Wij kijken niet terug, maar wij blikken vooruit in de toekomst en we hopen jullie in het volgend jaar ergens weer te mogen ontmoeten op onze maandelijkse bijeenkomsten. Wij wensen onze leden en onze donateurs en iedereen die het Venrays dialect een warm hart toedraagt, een goed, gezond, virusvrij 2021 en hele, fijne, warme feestdagen. Blijf gezond en haldo. Hey, hallo, Marloes van Cultura Venray hier. Hele fijne feestdagen, ook namens Martin, Peggy en Sanne. Geniet van elkaar, kijk even om naar elkaar, zodat iedereen een mooi lichtpuntje heeft in deze tijd. En dan zetten we samen onze schouders er weer onder voor een nieuw cultuurrijk 2021. Doei! Beste mensen, aan het einde van een bewogen jaar, een moeilijk jaar voor velen van ons, met alle perikelen van het afgelopen jaar, wens ik u toch een zalig Kerstmis van ganser harte en alle zegen voor het nieuwe jaar. Dat 2021 ons wat meer licht mag brengen dan 2020. Graag alle goeds voor u en allen die u dierbaar zijn. Dag allemaal. We willen jullie bij deze hele fijne feestdagen toewensen. Voor iedereen binnen het Vicurie, maar ook daarbuiten. Let goed op elkaar en zorg voor elkaar. Beste inwoners van Venray, ik wens jullie namens alle leerlingen en medewerkers van Metermeer hele fijne feestdagen toe. Die feestdagen zullen er vast anders uitzien dan andere jaren. Maar goed, maak er iets moois van. En voor het nieuwe jaar hoop ik van harte dat wij elkaar weer live gaan ontmoeten. En dat wens ik jullie allemaal toe. Heel veel live ontmoetingen in 2021. Blijf gezond. Hallo allemaal, bij deze wil ik ook iedereen fijne feestdagen wensen en een gelukkig en gezond 2021. Groetjes! De kerk met die machtige toren, de wachter van de Peel. Op dit moment wordt die nog verbouwd, maar hopelijk voor volgend jaar weer voor iedereen open. Wij willen al onze vrienden, begunstigers en sponsors, maar u allemaal een geweldig fijn kerstfeest en een fantastisch, maar bovenal gezond nieuwjaar toewensen. Hallo allemaal. Namens Yvian Geisteren Venray wil ik iedereen bedanken voor de deelname aan onze activiteiten in het afgelopen jaar. Al waren dat er minder dan normaal. Wat ik vooral wil doen is iedereen heel fijne feestdagen wensen en een gezond, groeiend, bloeiend, duurzaam en natuurrijk 2021 wensen. Tot ziens in de natuur! Kerstmis 2020 vieren wij anders dan we gewend waren. Zij die de Heer zoeken, zullen hem vinden. En zij die de Heer vinden, zullen hem prijzen. Ook in deze coronatijd met beperkingen. Ik wens u allen een gezegende kersttijd. Hallo Rijnlanders, vanuit onze school wensen wij jullie allemaal fijne feestdagen en een heel gelukkig nieuwjaar in goede gezondheid. We treffen jullie hier graag weer in 2021. Vanuit Oorlogsmuseum Overloon wensen we jullie allemaal hele fijne feestdagen toe. En alvast een gelukkig en vooral gezond 2021. Tot ziens! Vanuit Vicurie wens ik iedereen fijne feestdagen. Het is een moeilijke tijd voor velen. En dan denk ik vooral aan de mensen die direct of indirect zijn getroffen door deze pandemie. Maar één ding is zeker, er komt een einde aan deze moeilijke periode. Hou dus nog even vol en pas goed op jezelf en op elkaar.
en heb een mooie tijd samen. Dames en heren, inmiddels bij mij aangeschoven 4 nieuwe gasten. En dat zijn Guido Pop. En Guido is speler van de hockeyclub bij Heren 1. Zeg ik goed, toch? Klopt erop. Dan hebben we Herman Rutte. Herman is voorzitter van SV United, de voetbalclub Meerlo en Wansum. En korfbal. En korfbal. Heel goed dat je het even aanvult. Tim Cornelissen hebben we aan tafel, voorzitter en speler van TC Rode. En daarachter voor mij zit Mirte Brands. En Mirte volleyt bij de volleybalvereniging Setup. In Meerlo is dat. Ja. Helemaal goed. Nou, fijn dat jullie aangeschoven zijn. Ja, allemaal mensen die met sport te maken hebben. Ja, Guido, ik begin eens even met jou. Want jij bent een hockeyer. En in het begin van het jaar volop in de competitie. En jullie deden het goed, hè? Ja, dat klopt erop. Ja, we deden het heel goed. Ja. We waren gepromoveerd het jaar daarvoor. Dus we kwamen in een hele nieuwe klasse terecht, nieuw niveau. En op dat moment stonden wij derde op de ranglijst. En de eerste 2 die zouden ook nog gaan promoveren. Dus ja, we waren heel benieuwd wat de rest van het seizoen zou brengen. Ja, want hoe groot was de achterstand op nummer 1 en 2? Was die nog overbrugbaar? Nou, nummer 1 was 3 puntjes en nummer 2 was 1 puntje. Dus, dat is zeer overbrugbaar dus. Zeker, zeker. Dus jullie hadden zoiets, misschien kunnen we stunten en kunnen we 2 jaar op rij promoveren. Ja, dat gevoel hadden we zeker. En toen? Ja, corona. Niks aan te doen. Ja, wat gaat er dan door een sporter heen? Wat gaat er door een team heen als dat gebeurt? Ja, vooral teleurstelling. We waren heel benieuwd waar we konden eindigen dit seizoen. Zeker omdat we ook een beetje als underdog begonnen. Mm-hmm. En toen we hoorden dat de competitie definitief werd afgelast, heerste er vooral teleurstelling. Maar tegelijkertijd hadden we wel gewoon een goed gevoel overgehouden in het afgelopen seizoen. En gingen we met veel vertrouwen van start aan dit seizoen eigenlijk. Ja, want het is uiteindelijk zoals het is. Hè? Die competities zijn allemaal stilgelegd. Ja. Dus niet gepromoveerd. Nee. En dan kan ik me voorstellen dat je in de zomer denkt, nou, dan gaan we langzaam maar weer eens toewerken naar het nieuwe hockeyseizoen. Ja, juist met die gedachte gingen we inderdaad de voorbereiding in. Ja. En in principe een goede start gedraaid van de competitie. Alleen momenteel zitten we weer in hetzelfde schuitje. Hetzelfde schuitje. Waar staan jullie op dit moment? Ja, op dit moment staan we 4e. Alleen we hebben wel 2 wedstrijden minder gespeeld. Oké, precies. Dus dat ligt nog allemaal heel erg scheef. Het ligt dus allemaal heel open. Ja. Hoe groot is de kans dat de competitie herstart wordt, denk je? Nou, heb je daar nog vertrouwen in? Of? Ja, we moeten natuurlijk wel realistisch zijn. We lopen op dit moment gewoon heel veel wedstrijden achter. En er moeten ook nog heel veel wedstrijden gespeeld worden. Ja. Maar ik had wel begrepen dat de Hockeybond wel allerlei scenario's in kaart had gebracht die eventueel gerealiseerd konden worden. Dus ja, ik weet eerlijk gezegd niet wat ik daar moet zeggen. Nee, goed, dat kunnen we natuurlijk allemaal niet. Nee. Maar goed, wat ik in ieder geval hoor is met name ook dat stukje teleurstelling. Zeker wanneer je hoog op die ranglijst staat. Als prestatief sporter wil je toch het maximale bereiken en dan stopt het. Herman, jij hebt ervaring met promoveren, althans het eerste elftal van United, klopt hè? Ja, dat klopt. Ik hoorde je net van tevoren hier zeggen, we zijn 2 jaar op rij gepromoveerd. Wij waren natuurlijk kampioen geworden in de 5e klasse in het voorgaande jaar. Ja. En in de 4e klasse stonden we ook weer bovenaan. En wij hadden 8 maart hadden we de derby tegen PVV. En natuurlijk voelde je op dat moment corona wel al het land binnenkomen, om het zo maar te zeggen. Nou ja, en in de week daarna werd het land op slot gezet. En dan hoop je nog enige tijd in het begin wellicht tegen beter weten in dat je toch nog een keer op kunt starten. En naarmate het voorjaar vordert, weet je dat dat een utopie is. Nou, vervolgens hebben we met de trainer samen gekeken van, goh, wat zijn de mogelijkheden van het team, wat zijn de ambities van de jongens. En toen hebben wij een verzoek tot promotie ingediend naar de 3e klasse. En dat was door meerdere verenigingen gedaan. En de KNVB die heeft daar wat spelregels voor opgesteld. En aan het einde van het liedje mochten wij naar de 3e klasse promoveren. De climax die mis je natuurlijk. Hè, want niks is mooier als een kampioenschap vieren, denk ik, als je jong bent. De processen daar naartoe, dat is gewoon geweldig om een sporter mee te maken, denk ik.
in je leven, dat zal altijd bijblijven. Vroeger heb ik dat ook nog een keer meegemaakt. Ja, toen was ik ook nog jong. Maar dat zijn voor sporters gewoon de meest mooie dingen. En nu de derde klasse is pittig, is aanpoten. Maar goed, we hebben 2 wedstrijden gespeeld, 2 keer corona gehad. En daarna alles stil. Maar goed, je bent voorzitter van een hele vereniging. Natuurlijk is dat eerste elftal heel belangrijk. Maar het is veel meer. Jullie hebben nog heel veel andere senioren elftallen, jeugd. Hoe vind je het? Ik hoor jou daar net dat woord teleurstelling in de mond nemen. Voelde je dat ook door die hele vereniging heen toen alles weer werd stilgelegd? Ja, en met name, daar merk je inderdaad dat het veel meer is. Want het is het bioritme van alle mensen. We hebben 200 vrijwilligers. Een maandagmorgenploeg, de mensen die de kantine verzorgen, de scheidsrechter die ieder weekend zijn wedstrijdje fluit. Jazeker. De jeugdleiders, de jeugdtrainers, die werden allemaal in hun bioritme verstoord. En de sport, die ontspanning en de sociale cohesie van de vereniging, dat is gewoon een belangrijk onderdeel van het leven van die mensen. Dus wat dat betreft... Vergeet de supportende papa's niet. En nou spreek ik even uit eigen ervaring. Maar dat missen we met z'n allen. Het hele spel daaromheen, dat is gewoon... Dat mis je gewoon. En dan zie je inderdaad, en het werd net ook benoemd, in tijden van crisis zie je aan de ene kant wel een bepaalde soort saamhorigheid. En aan de andere kant merk je ook dat het binnen een vereniging dan wel moeilijk is om iedereen goed te blijven bereiken. En daar doe je wel je stinkende best voor. En wat dat betreft zijn we ook heel blij dat de leden gewoon super loyaal zijn. Maar goed, de realiteit is dat het een teamsport is. En dat de overheid er bepaalde zaken over heeft gesproken, ook nu weer. Ja, en dan moet je je gewoon aan houden, daar heb je een voorbeeldfunctie in. Precies. Ja, wat ook een teamsport is volleybal. Jij zat volgens mij een beetje in hetzelfde schuitje als Guido, zeg ik dat goed? Want jullie stonden er ook goed voor. Wij stonden er ook goed voor, ja dat klopt. Wij hebben het seizoen zijn we eigenlijk best prima geëindigd. Toen corona kwam in elk geval, we stonden er goed voor. Dus ook net als wat Guido zegt, je begint het seizoen voorbereiden en ga je gewoon met een positief gevoel ga je erin. Ja. Het gaat goed, je bent als team, zit je lekker in je vel en je begint aan het seizoen. En je speelt 2-3 wedstrijden en... We stoppen er weer mee. Het is weer klaar. Ja, en dan is het echt, dan baal je. Ja, je baalt gewoon. Wat ik dan wel mooi vind want ik heb eventjes zitten snuffelen natuurlijk op de websites van al die verenigingen. Maar ik zag bijvoorbeeld, jullie zijn als Dames 1, want jij bent lid van Dames 1, niet bij de pakken neer gaan zitten. Je bent je gaan inzetten met Dames 1 voor de jeugd in de vereniging. Zeg ik dat goed? Nou... Daar heb ik een artikel van gelezen. De rest van het team wel. Nou ja, weet je, als Dames 1 zijn, heb je natuurlijk wel die trainingen die... Want wij zijn wel gewoon door blijven trainen al die tijd. We hebben, Dames 1 is dunne spoelingen, zijn maar met 8 meiden. Ja. Dus wij zijn wel door kunnen blijven trainen. Dat is heel fijn dat we ook een trainster hebben die dat heel graag wilde. Maar trainen geven aan de jongere wat ik dus jeugd. begreep had, ik dacht dat jullie met Dames 1 ook de jeugd hebben geholpen met activiteiten en daar trainingen voor verzorgd. Nee. Dan heb ik dat waarschijnlijk gewoon verkeerd gelezen. Nee, dat zou kunnen. Maar hoe belangrijk is trouwens, want jullie zijn allemaal lid van een vereniging, hoe belangrijk is het dan ook om, behalve dat je zelf sport, je breder in te zetten voor zo'n vereniging? Tim, hoe belangrijk is dat bij jullie club? Nou, bij onze club wordt volledig gedraaid voor dus bij alle verenigingen natuurlijk. We hebben sinds 2 jaar nu dat iedereen moet ook verplicht dus 2 dagdelen vrijwilligerswerk doen, zeg maar. En je ziet omdat er best veel jeugd bij ons op de vereniging is. En ook in de besturen, ikzelf en paddingmeester en secretaris, allemaal relatief jong. Zie je dat ook weer jonge mensen trekt die dan ook vrijwilligerswerk willen gaan doen, zeg maar. Ja, maar jullie hebben dat ook gewoon in het reglement opgenomen. Iedereen die lid is, draait minimaal 2 keer per jaar vrijwilligerswerk. Dus eigenlijk hebben we in principe 600 vrijwilligers, zeg maar. Ja. Dus op zich is dat wel... Is dat bij jullie ook in de vereniging? Ja, die hebben wij ook. En wat je ziet met dat soort activiteiten, en aankomend weekend hebben we bijvoorbeeld een oliebollenactie, dat er ook spelers gevraagd worden om daarin bij te dragen. En wat je dan ook ziet, is dat dat ook onderdeel is van de sociale cohesie. Want als je er met een paar jongens bent en... dan is het ook een beetje grap en grollen uithalen naast het feit dat je dan serieuze dingen doet voor de vereniging. En dat speelt het hele jaar door. En dat kan oud papier zijn, barwerkzaamheden, onderhoudswerkzaamheden aan het sportpark. En dat begint bij onder 17. En dat eindigt bij eigenlijk alle seniorenteams. Ja. En dat hoort er eigenlijk ook gewoon bij, toch? Dat hoort er ook bij, zeker. En als ik zie voor welke prijs wij nog steeds het sporten aan kunnen bieden. Want daar zitten ze voor een dubbeltje op de eerste rang, absoluut. Ja. Even terug naar jou, Tim, want wat ik ook heel bijzonder vond in de coronatijd is dat heel veel sportverenigingen hebben het moeilijk. Doen er alles aan om hun ledenaantal te behouden. Maar bij de tennisclub, daar
hebben jullie iets gedaan. Dat is ongelooflijk. Jullie zijn enorm gegroeid in die coronatijd, toch? Ja, je ziet sowieso dat tennis in zijn algemeenheid wel groeit, zeg maar. Nu sinds corona. En op zich zagen we het al redelijk vroeg aankomen dat we als een van de eerste sporten die we zou kunnen, zou tennis zijn. Als je in België keek, in Duitsland keek, in Noorwegen keek, zag je bijvoorbeeld van, die mochten al eerder tennissen dan hier. Dus dachten we hadden goede hoop op van dat wij ook eerst mochten tennissen. Dus we hadden al elk jaar al een zomeractie, elk jaar. En daar trekken wij elk jaar onze meeste ook weer vaste leden uit voor de jaren daarna, zeg maar. Ja. En we zagen dat al elk jaar groeien, van 20 naar 40 naar 60. En we dachten dit jaar van, als we tussen de 80 en 100 zouden halen, en meestal blijft dan ongeveer 50-60% dat jaar daarna lid. Maar het was iets meer, toch? Terwijl het 172. Hoeveel zei je? 172. 172. En hoeveel blijven van die 172 hangen heb je Tot daar? nu toe 112 blijven er volgend jaar sowieso ook lid. Dus ja, het is... ja, kijk, er zijn heel veel tennis... Ik vind altijd wordt heel makkelijk gezegd van, door corona gaat tennis groeien. Maar ja, we zien het al een paar jaar. En ik denk, de ene vereniging heeft misschien maar 10 of 20 leden erbij en zijn er heel blij mee. En wij trekken er 172 bij. Ja. Dus ik denk dat dat ook iets zegt over onze leden en hoe ze onze vereniging naar buiten uitdragen, zeg maar. Ja. Nee, goed, en je zegt ook, tennis is natuurlijk een individuele sport. Het was een van de eerste sporten die weer vrij werd gegeven. Ja, in teamverband was dat natuurlijk een stuk ingewikkelder. Zeker ook nog eens als je in een zaal sport, dan wordt het nog lastiger. Hoe zie je dat bij jouw club terug? Zijn er leden gaan lopen of is iedereen toch wel heel erg trouw aan die club? Bij ons is wel echt iedereen trouw gebleven, wat ik weet in elk geval. Ja. Ja. Hey, en dat volleyen, dat is voor jou volgens mij ontzettend belangrijk. Als je in dames 1 speelt. Hoe blijf je dan eigenlijk in vorm? Nou ja, wij hebben dus het geluk gehad dat wij nog best wel veel hebben mogen trainen. Ja. In groepjes van 4 meiden, weliswaar per veld. Dus dat was, weet je, het is anders dan dat je met z'n 8 op een veld staat te trainen. Maar goed, we hebben een trainster die er voor open staat om te blijven trainen geven aan ons. Dus wij met z'n 4 zijn blijven trainen in shifts. De ene groep 3 kwartier, de andere groep 3 kwartier. En ja, zo hebben we het eigenlijk wel vol kunnen houden tot afgelopen maandag. Ja, toen ging het voor iedereen weer op slot. En Ja. hoe heb jij je vorm op peil gehouden, Guido? Beetje hetzelfde verhaal? Ja, een beetje hetzelfde verhaal. Wij zijn ook eigenlijk in groepjes van 4 gaan trainen. En er is ook wel een periode geweest waar we ook even een periode niks deden. Maar toen zijn veel jongens gewoon in de sportschool bezig geweest. Sommige jongens zijn wat gaan rennen. Maar ja, het is toch wel een beetje bouwvoer wat je dan niet echt aan het trainen bent. Dus ja, we waren heel blij dat we toch wel in groepjes van 4 konden trainen. Ja. Dat bouwgevoel een beetje te onderhouden en een beetje op niveau te blijven. Ja. Voor als de competitie toch weer zou beginnen. Dus ja, dat is wel zuur dat het nou niet meer kan. Ja. Heb jij je eigen vorm ook nog een beetje op peil kunnen houden, Herman? Ja, je sport dan niet meer bij het eerste elftal. Nee, dat is het enige. Maar hoe belangrijk is conditie, fysieke gesteldheid? Ik denk dat die voor iedereen heel belangrijk is. Als je lichamelijk gezond bent, dan ben je geestelijk ook gezond. En dan blijft het heel een stuk gemakkelijker. Dus ik ben in de zomer ook een individuele sport gaan doen. Ik ben in Geesteren gaan golven. En dat is bij mij in de achtertuin. Maar wat je ziet, dat is bij ons bij de tennisvereniging, dat zie je bij de golfclub, heel veel mensen die daar starten, omdat dat heel veel mogelijk is. En ik zie bij ons ook best veel voetballers die gaan tennissen. En ik weet zelf nog uit het verleden dat het voor mij ook in de zomer heel praktisch was om de conditie op peil te houden als het volgende seizoen begon. Dus dat was heel goed te combineren. En ja, bij ons bij de voetbalvereniging zie ik ook, we hebben ook een tijd bij de selectie die gewoon niet getraind heeft, omdat wij vrij snel wel zagen dat er dit jaar niet meer gespeeld zou worden. Mhm. En dan lange tijd trainen zonder dat je een doel hebt, is toch lastig. Zeker als het in kleine groepjes is. De laatste weken waren er wel weer activiteiten ontplooid. Ook om elkaar weer een keer te zien. Die sociale contacten op peil te houden. Ja, dat is nu weer natuurlijk moeten stoppen. Aan de andere kant vind ik het voor de jeugd wel heel belangrijk dat we het continu hebben aangeboden. Ook aan hebben kunnen blijven bieden. Ook op het kunstgrasveld dat we hebben. Waardoor met name onze jeugdspelers toch ook in de wintertijd energie kwijt kunnen. Dat is voor kleine kinderen ook gewoon cruciaal. Ja. En ik denk dat ze daar mentaal ook bij wel varen. Ja. Dus op conditie blijven, dat proberen we altijd op. Ja, en bij jullie, Tim, herken je wat de anderen zeggen? Want ja, nogmaals, jij bent zeg maar de individuele sporter binnen de teamsporters hier. Is bij jou hetzelfde gegaan? Zie je ook dat die jeugd lekker blijft sporten?
Ja, op zich, ja, het is een beetje, bij ons een beetje op en af, zeg maar. We kunnen vaak dingen eerder dan misschien de teamsporten kunnen, maar het is wel, bijvoorbeeld de ene week mogen we wel enkelen, dan 2 weken daar mogen we dubbelen. Dan zit de veiligheidsregio niet op één lijn met de tennisbond, en dan gaat het soms ook mis. Dan zegt de veiligheidsregio van je mag alleen maar enkelen. Het is heel erg op en afschalen van wat wel en wat niet kan. Ja. En we hebben eigenlijk continu geprobeerd om zodra iets kan, zo snel mogelijk, zo actief mogelijk te zijn, zeg maar. Dat we elkaar wel allemaal konden zien en leuke dingen konden doen. Ja. Als dadelijk die corona voorbij is, want ik ga ervan uit dat er ooit ook een einde komt aan dit verhaal. Waar kijken jullie dan het meest naar uit? Als het weer normaal is. Waar kijk jij het meest naar uit, Meerte? Gewoon weer die wedstrijden spelen. Gewoon die zaterdag die je eigenlijk helemaal kwijt bent aan de sport. Ja. Ja, ik vind het al heerlijk. Ja. Nou, Herman zei het ook, hè? Je merkt dat zeker die prestatieve sporters, die missen die uitdaging van die wedstrijd. Dat is bij jou dus ook. Ja, en ook wat Herman zegt, weet je bent wel aan het trainen, maar je hebt geen doel waar je voor traint. Ja, nu in dit geval train je om op conditie te blijven, dat het gewoon goed gaat, het balgevoel, wat Guido zegt. Ja, dat is natuurlijk wel belangrijk wat je wel kunt blijven houden, maar je hebt gewoon geen doel en dat is wel. Dus daar kijk je het meest naar uit om straks weer echt competitief lekker te gaan volleyen. Ja. Maar het doel is toch gewoon dat je fit blijft tot je mag beginnen. Anders dan sta je daar helemaal achter. Ja, nou dat is het ook. Hè. Weet je, wij hebben het geluk dat we mogen blijven sporten. En dat we mogen blijven trainen. Als ik zo kijk in de volleybalwereld zijn echt wel heel veel clubs die liggen gewoon helemaal stil. Echt gewoon sinds maart al. Ja. Dus nou ja, daar hopen wij natuurlijk wel een voordeeltje uit te halen. Als de wedstrijden weer mogen beginnen. Ja. Ja. Nee, maar misschien sta je dan met 1-0 voor. Maar toch, het gaat vooral om dat pieken naar dat moment van die zaterdag. Om lekker met je vriendinnen de tegenstander te verslaan. Ja. Want dat is toch het lekkerste, of niet, Guido? Ja, voor mij is het echt een thuiswedstrijdje op de zondag. Met het publiek erbij, een biertje daarna. Dat is fantastisch. Zie je toch ook wel dat sociale stuk, hè? Ja, want even, de kantine is natuurlijk ook zo'n ding. Want jullie missen volgens mij als sportvereniging ook enorm veel inkomsten. En ik weet dat jullie als Wansum zijn ook heel erg... Jullie hebben de gezondste kantine. Dus de wraps en zo, die blijven ook allemaal liggen en het fruit. Ja, daar worden ze ook niet gezonder van. Op een gegeven moment moeten die gewoon weg dan. Ja, nee, daar ben ik ook met je eens, Rob. Ja, goed, dat hebben we in de stichting zitten. Maar dan missen we inderdaad ook gewoon de inkomsten. En ja, daar heb je als vereniging mee te maken. En in het verlengde van wat Guido ik was je naam even kwijt. Mirte zeggen, is het dadelijk weer, wat wil je zien? Op zondag gewoon volle bak op het sportpark en gezellig daarna een biertje doen en activiteiten ontplooien en die jonge enthousiaste sporter en die vrijwilliger, die supporter samen weer gezellig naar de wedstrijd een potje bier. Ja. En, of een frisdrankje natuurlijk in een gezonde kantine. Maar goed, dat is wel een dingetje. Dat je gewoon weer terug bent in je ritme. Ik heb Marco Bogers van VVV een keer gesproken. En ik voel het zelf ook wel. Je leeft toch een beetje van week naar week. Ook al is het dan maar amateurniveau. Maar het is toch, wat gaan die doen? Ja, maar goed, het is toch een heel belangrijk onderdeel van heel veel levens. Ja, absoluut. Dat stukje sport. Herken jij in al die verhalen, want waar leef jij naartoe? Waar verheug jij weer meestal? In ieder geval dat we eind maart weer, is ons meestal in ieder geval druk bezocht toernooi, dat we dat kunnen laten doorgaan. Dit jaar mocht eigenlijk de dag van tevoren hebben we dat eigenlijk afgezegd. En dat het wel ook pijn in je portemonnee misschien bij wijze van spreken. Ja. En dat we de voorjaarscompetities gewoon door kunnen laten, want die hebben we dit jaar ook gemist. Eigenlijk hoop je dat je alles goed kan doen zoals je normaal zou kunnen doen. Dat is eigenlijk wel wat je hoopt. Het is ook mooi om te zien als jullie vertellen over, als het dadelijk maar zo is, dan beginnen die ogen alweer te twinkelen van, Het verschil tussen tennis en die andere sporten is natuurlijk wel, als jij met iemand gaat tennissen, kun je op dat moment je potje gaan doen en heb jij je wedstrijdelementen pakken. Wat je met volleyen of met hockey of met voetbal mist of met curlebal. Ja, maar dat is echt de wedstrijd of een oefenwedstrijd. Is natuurlijk totaal maar je hebt natuurlijk toch wel je vrienden waar je niet raar van verliest. Of zie ik dat? Nou ja, ik ben zelf denk, zo gaat het op die golfbaan bij jou dus met je vrienden. Laat dat de aard van het beestje. Goed. Ja. Ik heb voor jullie ook nog een verrassingsvraag. Okay. Wat het is, geen idee, maar daar komen we snel genoeg achter. Zijn jullie daar klaar voor? Dan doe ik weer een greep in het potje. Ik durf hem bijna niet voor te lezen. Ik lees hem gewoon letterlijk voor. Er staat, als je nu iemand moest kiezen om mee te zoenen, wie zou dat zijn? Misschien kunnen we er in deze context beter van maken. Laten we dat doen. Wie zou je
op dit moment weer eens een knuffel willen geven? Ja, mijn dochter. Ja, maar die zie ik daar ook alweer, maar dat kan ik niet vanaf blijven, dus laten we het daarvan. Ja, je bent een jonge papa. Ja, Hoe oud is je dochter? 10 maanden. 10 maanden, precies. Maar jij hebt wel het geluk gehad, die kan ik continu knuffelen, dus maar die wil ik wel als eerste knuffelen. Maar wel leuk om te horen van de jonge papa dat hij nou al niet meer kan wachten om die dochter te zien. Wie zou jij graag een knuffel willen geven, Herman? Ik denk op zich, een goede vriend waar je langer toch meer afstand mee gehad hebt, heel bewust. Ja. Ja, ik denk dat ik dan toch voor mijn oma moet gaan. Ja. Oma mist denk ik toch een beetje de aandacht van alle kleinkinderen. Ja, goed. Ik denk dat dat voor heel veel mensen geldt. Dat ze opa of oma weer heel graag eens een knuffel willen geven. En andersom, misschien nog veel meer. Ja. De opa's en oma's met die kleinkinderen. Dus ik hoop dat je oma weer snel een knuffel kunt geven. Dankjewel, denk ik. Ja, ik ga ook voor mijn opa. Ja, in een verzorgingstehuis heeft natuurlijk toen in maart heeft hij echt gewoon in isolatie gezeten eigenlijk. Hoe zwaar dat ook is geweest. En weet je, dan wil je gewoon even een knuffel kunnen geven. Ja. Lekker knuffel, Ja. Het liefst zou ik nu een groepsknuffel hier ter plekke doen. Ja, dat kan allemaal niet. Ik zie de burgemeester ook knikken. Volgens mij zou hij meteen meedoen als het zou mogen. Goed, mag ik jullie in ieder geval heel hartelijk bedanken. En ik hoop dat al dat sporten weer heel snel opgepikt kan worden, al dan niet in competitieverband. Heel veel succes daar in ieder geval alvast mee. Dank jullie wel. Dankjewel. Goed, zijn we bijna aangekomen bij het einde van de uitzending. Maar we gaan zo meteen nog even afsluiten. En dat doen we muzikaal met niemand minder dan Stef Klasses. Hij staat er alweer klaar voor. Stef. Ja. Hoe is het met je? Nou, ondanks de maatregelen wel oké. Ik heb heel lang wel dingen kunnen doen, want ik werkte ook als muziekpedagoog. Dus ik kon heel veel terecht bij de kinderdagverblijf waar ik terecht kon. Maar die zijn sinds de maatregelen ook van de baan. Ja. En het sporten, want ik sportte inmiddels 4-5 keer in de week. Dus ik ben nog een soort van aan het zoeken hoe ik dat allemaal in banen kan leiden om wel weer sporten op te pakken en dan maar veel te gaan schrijven. Ja, en het afgelopen jaar werd je tweede bij de Voice of Holland. Dan zie je natuurlijk een nieuw jaar voor je en dan denk je, en dit wordt mijn jaar, ik ga knallen. Ja. Dat liep dus een beetje anders. Zijn er ondanks dat nog wel hoogtepunten geweest dit jaar? Ja, absoluut. Wat was voor jou bijvoorbeeld een hoogtepunt? Een van de hoogtepunten voor mezelf was dat ik dus heel veel ben gaan sporten. Dat was mentaal heel lekker. Ja. En ik denk dat een van mijn grootste hoogtepunten is ik heb een hertaling gemaakt van Lonely van Justin Bieber. En daar werd heel veel goed op gereageerd door jongeren die zich dus alleen voelden. Dat doet je als schrijver of als artiest zijnde wel heel veel. Ja, je noemt dat nummer. Is dat ook het nummer wat je nu gaat zingen? Nee, dat is een ander liedje. Welk nummer ga je nu voor ons zingen? Ik ga het iets positiever houden. Ik ga het Carried Away, dat is de eerste single die ik dus heb gereleased naar The Voice of Holland. Goed, daar gaan we van genieten. Stef Klasses, dames en heren. I didn't see it coming. You're standing right in the middle, dancing like everything's alright. I try to ignore it, but I know that I wouldn't last for a second. I'm sipping just to get you out my mind. That shit is bringing me down, bringing me down. I'm okay losing control, but I'm afraid of what I'll do. I can't fix my story. I'm not sorry. What did I end up doing? I got carried away. I'm gonna skip this party. Feel like drowning 'cause I'm alone. I'm sorry. I got carried away. Carried away. I'm sorry. I'm sorry. I got carried away. I know I
don't deserve it. I'm shattered into a million pieces. Still I'm pretending that I'm fine. Your shit is bringing me down, bringing me down. It's okay, I lost control, but I'm afraid of what I'll do. I can't fix my story. I'm not sorry. What did I end up doing? I got carried away. I'm gonna skip this party. Feel like drowning 'cause I'm alone. I'm sorry. I got carried away. Carried away. I'm sorry. I'm sorry. I got carried away.